Verdiend gewonnen. Joop Gooss is toch nog zijn tweede plaats vast kunnen houden ten opzichte van Steve van Hout. 2 seconden nog net ervoor, hartstikke netjes. We zien inmiddels de 50ste C-Classic naar het hek toe rijden, dus iedereen kan gewoon zijn aandacht volledig bij de baan houden. De volgende komen eraan. Wacht eens op Bart Woutjes. Heeft Bart het voor elkaar gekregen om zijn 4e plaats vast te houden. We hebben hier het laatste nieuws uit Arco di Trento uit Italië. Jeffrey Herlings was iets te overmoedig vertrokken. Hij reed in het hek. Hij reed zijn eigen vast in het starthek. Dus hij is als allerlaatste vertrokken. Maar hij heeft er toch nog de tweede manche kunnen winnen. En onze grote vriend